Hallo, welkom bij Dutch Fishing. We gaan weer verder met de Westin Adventkalender. Het is vandaag 10 december, dus we gaan weer een nieuwe uitpakken. Mooi visje. Het is een suspending, 12 centimeter, 53 gram. Een zeer mooi visje. Ik ben erg benieuwd hoe hij het gaat doen. Klinkt goed, zal zeker lekker weer kaatsen ook in de zon. Dus je ziet, klinkt lekker. Laat me weten wat je van het visje vindt en tot morgen.